De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd verscheen Jezus andermaal aan de leerlingen bij het meer van Tiberias. De verschijning verliep als volgt. Er waren bijeen Simon Petrus, Thomas die ook Didymus genoemd wordt, Nathanael uit Cana in Galilea, de zonen van Zebedeus en nog 2 van zijn leerlingen. Simon Petrus zei tot hen, ik ga vissen. Zij antwoordden, dan gaan we mee. Zij gingen dus op weg en klommen in de boot, maar ze vingen die nacht niets. Toen het reeds morgen begon te worden, stond Jezus aan het strand. Maar de leerlingen wisten niet dat het Jezus was. Jezus sprak hen aan, vrienden, hebben jullie soms wat vis? Nee, zeiden ze. Toen beval hij hun, werpt het net uit rechts van de boot, daar zult ge iets vangen. Nadat ze dit gedaan hadden, waren ze niet meer bij machte het net op te halen, vanwege de grote hoeveelheid vissen. Daarop zei de leerling, van wie Jezus veel hield, tot Petrus, het is de Heer. Toen Simon Petrus hoorde dat het de Heer was, trok hij zijn bovenkleed aan, want hij droeg slechts zijn onderkleed, en sprong in het meer. De andere leerlingen kwamen met de boot, want ze waren niet ver van de kust, slechts ongeveer 200 el, en sleepten het net met de vissen achter zich aan. Toen ze aan land waren gestapt, zagen ze dat er een houtskoolvuur was aangelegd, met vis erop en brood. Jezus sprak tot hen, haalt wat van de vis die gij juist ontvangen hebt. Simon Petrus ging weer aan boord en sleepte het net aan land. Het was vol grote vissen, 153 stuks. En, ofschoon het er zoveel waren, scheurde het net niet. Jezus zei hun, komt ontbijten. Wetend dat het de Heer was, durfde geen van de leerlingen hem vragen, wie zijt gij? Jezus trad dichterbij, nam het brood en gaf het hun en ze ook de vis. Dit was nu de 3e keer dat Jezus aan de leerlingen verscheen, sinds hij uit de doden was opgestegen. Na het ontbijt zei Jezus tot Simon Petrus, Simon, zoon van Johannes, hebt ge mij meer lief dan deze mij lief hebben? Hij antwoordde, ja Heer, gij weet dat ik u bemin. Jezus zei hem, weid mijn lammeren. Nog een 2e keer zei hij tot hem, Simon, zoon van Johannes, hebt ge mij lief? En deze antwoordde, ja Heer, gij weet dat ik u bemin. Jezus hernam, hoed mijn schapen. Voor de 3e maal vroeg hij hem, Simon, zoon van Johannes, hebt ge mij lief? Nu werd Petrus bedroefd, omdat hij hem voor de 3e maal vroeg, hebt ge mij lief? En hij zeide hem, Heer, gij weet alles, gij weet dat ik u bemin. Daarop zei Jezus hem, weid mijn schapen. Voorwaar ik zeg u, toen ge jong waart, deed ge zelf uw gordel om en ging waarheen gij wilde. Maar wanneer ge oud zult zijn, zult ge uw handen uitstrekken, een ander zal u omgorden en u brengen waarheen gij niet wilt. Hiermee zinspeelde hij op de dood, waardoor hij God zou verheerlijken. En na deze woorden zei hij hem, volg mij. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. De kerkbetrokkenheid neemt nog altijd af. Het opsteken echter van een kaarsje doet het nog altijd. Mensen beleven hun godsgeloof niet meer kerkbetrokken, maar tegelijkertijd zoeken en vinden steeds meer mensen iets van God binnen een devotiekapelletje. Het klinkt bijna tegenstrijdig, alsof de kapelletjes niets met onze kerk te maken zouden hebben. In het gewone parochiële leven valt nog een andere ontwikkeling te bespeuren. Wanneer je mensen vraagt, bidt u nog wel eens, dan geven velen een ontwijkend of negatief antwoord. We bidden niet met formules of aan tafel.
Vaak willen ze met hun ontkenning aangeven, wij bidden niet zoals de kerk bidt. Tegelijkertijd echter laat men het kindje in de kerk dopen. En waarom? Men wil toch iets van Gods geheim doorgeven, of men durft het toch tenminste niet goed achterwege te laten. Het aantal kerkbetrokken christenen neemt dus nog altijd af, maar het aantal bezoekers van kapelletjes doet het nog goed. Mensen blijven, zoals in de voorafgaande eeuwen, zoeken naar het geheim van hun leven. Mensen blijven dus ook zoeken naar God. God in hun leven. God zoeken. Maar velen denken, in de kerk zoek je tevergeefs. Hoe kan zoiets doorbroken worden? Een moeilijke vraag waarop ik niet direct een passend antwoord zou durven geven. Misschien dat het evangelie van deze zondag aan ons, kerkende christenen, een richting aangeeft waardoor wij in ieder geval vastberaden kunnen doorgaan op onze zoektocht binnen de kerk. Het evangelie verhaalt ons het leven van de eerste kerk vlak na Jezus' lijden, dood en verrijzen. De leerlingen voelen zich alleen gelaten. Het lijden en de dood van Jezus heeft hun enthousiasme, als het ware, lam geslagen. Was dat nu de meester die hun zoveel kracht had gegeven om met hem het evangelie te verkondigen? En tegelijkertijd wordt hun eigen geweten gekweld vanwege menselijke zwakheid. Het verraad van Judas, Petrus' verloochening. Ze voelen zich alleen. En alleen gelaten willen ze een oude vissersberoep weer oppakken. Simon Petrus zegt dan ook, ik ga vissen. En de anderen antwoorden, dan gaan wij mee. Zo zijn veel naamchristenen vandaag de dag ook opnieuw gewoon aan het werk gegaan. Het oude christelijke Westen is het gevoel voor Jezus' aanwezigheid in hun midden kwijt. Ook hier wordt teruggegrepen op gewoontes die men voorheen deed. We kunnen daarbij denken aan het oud-Germaanse lichtfeest met kerst. Hoe meer de kracht van het kerkelijk kerstfeest verdwijnt, des te groter wordt de aandacht voor dennenboompjes en lichtjes. En wat dacht u van de paashazen en paaseieren? De leerlingen pakken dus hun oude gewoonte van het vissen weer op. Ze grepen terug op eigen vakmanschap en kracht en willen op die manier proberen verder te gaan. Maar, zo zegt het evangelie, hun nachtelijke vangst leverde niets op. Misschien is dat ook de situatie waarin we ons in Europa bevinden. Velen proberen met eigen inzichten, desnoods zonder de Heer, het geloofszaakje draaiende te houden. Er staat daar, zij gingen dus op weg en klommen in de boot, maar ze vingen die nacht niets. Maar dan is er gelukkig opnieuw de Heer, die hen oproept het net aan de andere kant uit te gooien. Hadden ze die woorden niet al eens eerder gehoord? En dit betekent, en dit bekend zijn met Jezus' woorden, brengt een doorbraak tot stand. Misschien dat menig bezoekje aan een kapelletje hetzelfde effect tot stand mag brengen. Nadat ze Jezus' opdracht vervuld hadden, waren ze niet meer bij machte het net op te halen vanwege de grote hoeveelheid vissen. De leerlingen, ze zijn opnieuw van kleine zelfstandigen geworden tot Jezus' leerlingen. Alleen Hij geeft vruchtbaarheid en succes. Maar aan het eind valt nog iets op. Ze worden door Jezus teruggebracht naar de kerk, die Hij zelf gesticht heeft. En het klinkt misschien vreemd, het houtskoolvuurtje waarover het evangelie sprak, brengt de leerlingen terug naar de gemeenschap van de kerk. De kerk, waarin zij zelf en ook velen vandaag de dag zich alleen voelen. En waarom? Omdat ze Jezus in die kerk over het hoofd zien. Jezus brengt de leerlingen en met name Petrus terug naar het houtskoolvuur. Was bij zo'n houtskoolvuurtje
Petrus' zwakheid niet tastbaar geworden? Nee, die Jezus, die ken ik niet. Het was namelijk bij dat houtskoolvuurtje dat Petrus zei tot 3 maal toe, Jezus, nooit van gehoord. En vandaag wordt hij opnieuw bij een houtskoolvuurtje aangesteld tot hoofd van de kerk. Maar nu weet hij, Jezus is erbij. En dit besef van Christus' aanwezigheid in die menselijke kerk zal Petrus maken tot een vruchtbaar werker in de wijngaard des Heeren. Mogen het vieren van deze Eucharistie, mogen het besef van Jezus' aanwezigheid ook ons geven, dat wij van die kerk van Christus durven zijn en blijven. Amen.